Al tientallen jaren ligt het stadswapen van Nijmegen aan de voet van de Belvedere. Ieder voorjaar worden er zo'n 10.000 bloemen en planten in verwerkt, zodat het een fleurig geheel wordt. Maandagmiddag gingen de tuinmannen weer aan de slag om de bloemen te planten. Het duurt nog wel even voor het klaar is. Over een aantal dagen zijn de eerste resultaten te zien.